jongeman die veel goed, zeg maar goed kan uiten. Hè? Die veel goed gevoel kan uiten. En net als Robbie Williams ook een entertainer is. Dat is hij zeer zeker. Hebben we het meer over Bas. Goedemiddag, Bas. Hallo, goedemiddag. Nou, kijk, ik vind jouw stem gewoon gelijk vrolijk. Zeg je nog een keer, goedemiddag. Klinkt gelijk vrolijk. Ja, maar ik ben ook altijd vrolijk. Ben je altijd vrolijk? Ja, altijd. Ja, wel, heel vaak. En wat is je geheim? Weet ik niet. Het zit er gewoon altijd. Gewoon positief blijven. Dus als jij 's morgens opstaat, dan kan niks jou tegenzitten. Dan kijk je gewoon de dag heel positief tegemoet. Ja, meestal wel. En ook van die feel-good nummers luisteren. Dat haalt het vooral ook. Wat is dan jouw favoriete feel-good nummer? Ik vind Lovely Day van Bill Withers, zoiets. Wauw. Cool dat je dat zegt als jongeman. Ja, dat verwacht je niet. Ja, dat vind ik wel... maar ik ben ook niet zo van die muziek van... Hoor jij ook altijd de Germany? Dat hoor ik altijd in een nummer. Moet je eens opletten. Ik wel die uithaal van 20 seconden, dat is wel het hoogtepunt van het nummer sowieso. Het is de langste uithaal in de muziekgeschiedenis. Ja, daarom, dat maakt het nummer zo cool. Ik ben nog steeds een oefenen thuis, maar ik lukt me nog steeds niet. En wat maakt jou zelf zo cool, Bas? Want je hebt een eigen YouTube-kanaal. Ja, ik vind het nooit zo mezelf cool te noemen. Ja, ik maak heel veel programma's, video's. En ik doe heel veel presenteren. En ik ben heel veel bezig met alles wat met de media te maken heeft eigenlijk. En hoe is het allemaal begonnen? Ik denk dat het ooit begon als... Ik begon ook met muziek ooit. Ik denk dat het wel begonnen is als dat ik van thuis uit de keuken radioprogramma's deed maken. En daar is toen uiteindelijk ook nog in het ziekenhuis in Maastricht bij Bert Buijs, bij de kindertv, ben ik toen via een vriendin van mijn moeder ben ik daar terecht gekomen. Daar ben ik filmpjes gaan maken. En omdat ik die radio-uitzendingjes maakte, werd ik hier in het dorp een beetje bekender. Ik ben ook hier in het Glazen Huis in Elslo. Ben ik 2 jaar achter elkaar gaan draaien. En ja, bij Bert Buijs in het ziekenhuis, daar werd ik ook wat bekender. En zo groeide dat steeds. En ja, nu maak ik voor heel veel mensen, voor sommige bedrijven maak ik filmpjes. En dat. Maar dan maak je voor die bedrijven positieve filmpjes of een boodschap voor... Meestal wel ja, bijvoorbeeld voor het zwembad in Geulen hebben we nu ook een filmpje gemaakt. Dat was een boodschap voor een aantal leden, die hadden ze nodig en die ben ik gaan maken. Maar ook voor de gemeente Stijn bijvoorbeeld, voor de RWM. Maar het is niet in het water gelopen, dit filmpje over het zwembad? Nee, gelukkig Oké, niet. gelukkig. Nee, maar er zat nu ook nog geen water in het zwembad. Ik denk dat dat wel een voordeel is. Ja. Maar je gaf aan, je wil de nieuwe Matthijs van Nieuwkerk worden. Als ik jou zo hoor praten, dan kan dat wel. Ja, het is wel mijn doel om later de nieuwe Matthijs van Nieuwkerk. Maar wat is dan in jouw ogen, wat is hij als goede presentator? Het belangrijkste is, hij is natuurlijk altijd goed voorbereid. Hij weet met wie hij gaat praten. En er hangt altijd zo'n goede sfeer. Dus zeg maar, hij past zich aan hoe de mensen die interviewd zijn. En hij heeft ook respect voor de mensen die hij interviewt. En hij kan gewoon een goede balans vinden tussen serieus en af en toe ook nog wel een grapje ertussendoor. En dat maakt hem zo sterk, vind ik. Als jij zeg maar naar een project gaat, of je krijgt een project binnen en je moet voor een bedrijf iets doen, lees je dan ook echt helemaal in het bedrijf en doe je dat dan hetzelfde als hem? Meestal vraag ik wel, wat is eigenlijk de bedoeling? Wat voor bedrijf zijn jullie eigenlijk? Of ja, bedrijf. Wat doen jullie eigenlijk? En wat willen jullie dat ik ga doen? En soms verdiep ik mezelf nog wel verder in wat dingetjes. En dan gewoon positief er naartoe gaan. Zo. Ik ben in twijfel om jou gewoon te gaan inhuren. Gewoon voor ons, zeg maar. Je brengt zoveel positiviteit over. Dat is echt niet... Het klinkt gewoon vrolijk. Ja, maar het is ook vrolijk. Vooral in deze tijd, hè? Mooi om die positiviteit te brengen. En ja, niet die angstcultuur, daar hebben we allemaal helemaal niks aan. Waar kunnen mensen nog meer van jouw vrolijkheid bekijken?
Ja, op YouTube, maar ik ben meer actiever voor Insta. Eigenlijk heel eerlijk, YouTube. Ik heb een YouTube-account gemaakt omdat opa en oma niet op Instagram zaten. Dus zodat zij de filmpjes toch konden kijken, heb ik toen een YouTube-account aangemaakt. Maar ik doe het meestal op Instagram. Daar post ik elke dag nu in de coronatijd een filmpje. Over alle coronanieuws wat er in de wereld is. En op vrijdag een filmpje over al het niet-coronanieuws wat er is in de wereld. Want ja, waarom zou het alleen maar over dat stomme corona gaan? Precies, dus staan wij er ook in. Anders kunnen hebben. Goed zo, ja. Ja. Nou, zeg het vaak, dat moeten meer mensen doen, dit. Ja, gewoon ook eens hebben over dingen die niet over corona gaan. Want je hoort het toch overal al. Ik denk dat er sinds eind 2019 geen NOS-journaal meer is geweest waar het woord corona niet gevallen is. Nou, ik denk dat wij gewoon contact moeten houden. Gewoon elke vrijdag zo. Goed. Wij hebben hier ook gesprekken op met Marcus. Wij hebben ook inderdaad gesprekken, inderdaad. Ja, ik vind dat wel een goed idee. We gaan even iets opstellen hoor, want dit vind ik wel interessant. Ja, is goed. Ik hoor het wel. Ja, want op vrijdag is dus die altijd anti-corona-update, hè. Dus dat is geen... Ja. Nou ja, dat past dan mooi binnen ons show en binnen onze doelen. Dus we houden contact. Ja, wij vinden wel. Ja, we vinden wel een goede weg. Ja, leuk. Hey, in ieder geval, maak er een mooi weekend van dadelijk. Ja, hetzelfde. En we spreken ons. Tot snel. Ja, dan hoor ik het wel. Goed. Yes. Wensen mensen nog even een fijn weekend, want dat klinkt dan ook weer gelijk zo vrolijk. Ja. Nou, ik wens jullie allemaal een super fijn weekend. En volgende week sowieso ook weer eventjes luisteren.